goed. Maak je handen houden. Zijn jullie een lekker eindje wezen fietsen vandaag? Of? Ja, we zijn een stukje aan het fietsen. Via de knooppunten en een tochtje aan het maken. Ja. En ik hoor een accentje. Jullie komen niet uit Friesland of Nederland, denk ik. Nee, we zijn niet van Nederland. Van waar zijn wij? België, En waar in België komen jullie? van Leuven. Oké, dat is een grote stad, toch? Ja, we wonen in een dorpje Lubbeek, net buiten Leuven eigenlijk. En wat vind je tot nu toe van hier, van Friesland? Superleuk. Wat vind je er zo leuk aan? Het is hier mooi en leuk. En is het heel anders dan thuis? Nee, niet echt. Ze spreken toch al dezelfde taal hier, hè? Ze voelt het toch wel een klein beetje als thuis, of? Ja, een beetje wel. Het is hier wel veel platter als thuis, hè? Thuis hebben we veel meer heuvels. Dus gaat het fietsen daar wel wat moeilijker dan hier. Ja. En wat deed jullie hierheen komen dan? Eigenlijk wouden we gewoon eens de Waddeneilanden zien. Dus vandaar met de camper naar hier gereden en dan heel last minute beslist wat we gingen doen. Dus nu even een fietstochtje gemaakt, even een pauze hier met een mooi uitzicht volgens mij, of niet? Absoluut, absoluut. Dat hebben we thuis niet, zo'n uitzicht. Dat is wel mooi hier, hè?